Het bijzondere van dit project is dat we 9 schilderijen hebben verdeeld over 35 jaar. En dat is best een hoop schilderijen, zeker voor Chagall binnen 1 collectie. Chagall in het geheel is eigenlijk bijna nog niet onderzocht. Dus dit was een unieke mogelijkheid om dat eens een keer te gaan doen. Helemaal mooi natuurlijk als het zo verspreid is binnen het carrière van een kunstenaar. Dan kan je echt een ontwikkeling gaan zien of patronen in ieder geval. Marc Chagall was een Russische kunstenaar. In 1885 is hij geboren, uit een vrij arme omgeving. Hij heeft lang geleefd en ook vrij veel gereisd. Noodgedwongen door Eerste Wereldoorlog, Tweede Wereldoorlog. Dus hij heeft ook in Amerika gewoond, Frankrijk, Zuid-Frankrijk, weer naar Rusland. Vrij veel heen en weer verhuisd. We zijn nu in het Schilderijenstraatatelier van het Stedelijk Museum in Amsterdam. Dit is waar we de afgelopen jaren grotendeels het project hebben uitgevoerd. Ja, de focus bij ons onderzoek was een werkwijze proberen te doorgronden. Kijken wat voor materialen die gebruikten. En ook de conditie in kaart brengen. Je begint met heel goed kijken. Gewoon met het blote oog. En als je dan dingen ziet die je niet helemaal begrijpt, dan neem je er een hoofdloop bij. Dus je gaat eigenlijk van groot naar steeds kleiner, gaat steeds meer inzoomen. Waar Madeleine en ik goed in zijn, is die schilderijen heel goed bekijken en de technische foto's interpreteren. En ja, een soort spooronderzoek van wat betekent dit en dit en over hoe die gewerkt heeft en wat hij gebruikte. Maar kijk eens aan die lijnen hier en hoe de lijnen hier lopen. Zie je, dat is toch echt hier een andere richting, aangepast. Hè? Ja. Ja. Terwijl op de röntgen het lijkt alsof ze hem zo vast heeft. Maar dat gaat maar zo ver. We hebben het RCE echt nodig gehad om monsters te analyseren. Zij kunnen heel erg de diepte induiken en zeggen, kijk, dit is olie en dit is ultramarijnblauw. Zo'n onderzoek kan je niet doen zonder analyse. Oh ja, dat zit er nu vrij veel in. Ik heb me persoonlijk altijd afgevraagd hoe hij die blauwe en die groene schilderde. En ik had altijd het idee dat dat vrij recht toe recht aan geschilderd was met eenvoudige verfmengsels. En het blijkt uit ons onderzoek dat hij daar allerlei mengsels van blauw en groen voor gebruikt. Elke meting die we deden met röntgenfluorescentie, spectroscopie, gaf weer een ander antwoord, een andere verhouding. We hebben de technische fotografie zo snel mogelijk ook in gang gezet. Toen we alle foto's binnen hadden, hebben we die foto's in Photoshop gezet in lagen. Dat maakt het voor ons mogelijk om heel snel die verschillende beelden te vergelijken. We waren verbaasd toen we deze infraroodfoto zagen en daar zie je allerlei vormen die niet met schilderij te maken hebben. We realiseerden ons dat als je die omdraait, dat het dan heel erg lijkt op een ander schilderij in de verzameling, namelijk Ida en het raam. Een raam, een open raam met een vaas bloemen en een figuur wat daar zit. En eigenlijk zie je iets wat er heel erg op lijkt hier, een open raam. En ja, een mensfiguur en een wat lijkt op een vaas met bloemen. Hij werkt zijn compositie uit in de ondertekening. De hoofdfiguren, daar heeft hij daarna meestal weinig aan veranderd. Maar die achtergrond, daar gebeurt nog van alles in. We hebben dit opgevat als zijnde een hoofd. Hier zat oorspronkelijk een hand van deze man, denken we. Je ziet het ook nog een beetje op het schilderij. Dit is een röntgenopname. Daarop kunnen we zien dat de geit bovenin, dat die een andere positie had. Die zat eerst hier. Ook heel erg leuk, we hebben gepraat met Paul Versteeg, een Nederlandse kunstenaar die met Chagall heel intensief heeft gewerkt. Hij vertelde bijvoorbeeld hoe kieskeurig hij was over de pigmenten die hij kocht. Hoe snel die werkte, met hele, hele kleine kwastjes. Dus zelfs voor de schilderingen voor het plafond in de opera in Parijs. Daar gebruikte hij hele kleine kwastjes voor. Ja, en hij had het ook over de beweging, de snelle beweging waarmee hij schilderde. Een soort dansende beweging. En als je dat eenmaal weet, dan kan je dat op de schilderijen ook terugzien. Dit is de violist, een schilderij dat Chagall in Parijs heeft geschilderd. Had niet veel geld. Hij zegt zelf dat hij in die periode op alles schilderde waar hij zijn handen op kon leggen. En hij zegt dat hij ook op tafellakens schilderde. Het leuke aan dit schilderij is dat dit inderdaad geschilderd is op een tafellaken. We zien
op dit schilderij dat het een tafellaken is met een gedecoreerde rand. Met een dubbele blauwe streep. En die zit helemaal rondom. En het leuke is dat we aan de randen van dit doek op sommige plekken nog aanzetten hebben gezien van kwastjes. Dus het was een tafelkleed met kwastjes rondom. Die kwastjes zijn er nu niet meer. Die heeft Chagall waarschijnlijk eraf gehaald, denk ik. Toen hij besloten heeft om dit doek te gebruiken voor een schilderij. Je zou kunnen verwachten dat de verven die hij dan gebruikt heel goedkoop zijn. Het viel ons op dat die pigmenten die hij gebruikte eigenlijk best van goede kwaliteit zijn. En niet per se de goedkoopste. Dus cadmiumgele, kobaltblauw, dat zijn pigmenten die ook in die tijd niet heel goedkoop waren. Een van de dingen die ik heel erg leuk vond is dat je, hoe langer je kijkt, dat je steeds ook meer aanknopingspunten vindt met anekdotes uit zijn leven. Eigenlijk zijn speelsheid en zijn pragmatisme ook. Het meest extreme is in de kunstrijdster, waar die op de waaier, daar heeft hij een stukje doek waarschijnlijk in verf gedoopt en op het doek gedrukt. Je ziet bijvoorbeeld hier naast die viool, die verschillend gekleurde vlakjes. En die heeft hij gewoon tussen de ruiten van het doek ingeschilderd. Dus hij heeft daar echt bewust gebruik gemaakt van die lijnen. Grappig, hè? Wat je ziet in de drie vroege schilderijen, dus de violist, de zwangere vrouw en het zelfportret, die hebben geen grondering zoals je dat verwacht en zoals we dat in de andere zes schilderijen zien. Dit is zwangere vrouw. Het bijzondere aan dit schilderij is dat dit het enige schilderij is van die groep van drie dat nooit echt ingrijpend behandeld is geweest. De violist en zelfportret met zeven vingers zijn allebei washals bedoekt geweest. Wat er vaak gebeurde is dat er een steundoek achter een schilderij werd geplakt, eigenlijk om het te beschermen. En die washarsbedoeking is warm, dus dat washars komt door het hele doek heen. En wat dan normaal een licht linnen doek is, wordt dan gewoon donker van kleur. En dit schilderij ziet er nog min of meer zo uit zoals Chagall het gemaakt heeft. En daarom is die zwangere vrouw zo ontzettend belangrijk voor ons onderzoek, omdat dat laat zien wat het effect is geweest van zo'n bedoeking. Liefdesidylle vonden we op een gegeven moment wit pigment, wat in die tijd nog heel ongebruikelijk was. Het was eigenlijk net uitgevonden. Het is titaniumwit. En titaanwit is op dit moment het meest gebruikte pigment, ook in muurverf. Maar in die tijd was het heel nieuw. En het is heel interessant om te zien dat Chagall dat toen al gebruikte. We hebben naar 35 jaar schildertechniek gekeken. En wat mij heel erg verbaast is dat hij over het algemeen dezelfde materialen gebruikt. 8 dezelfde pigmenten in 35 jaar. Wat in ieder geval heel bijzonder is, is als je zo lang eigenlijk naar schilderijen van één kunstenaar kijkt. Je gaat steeds meer zien en het houdt ook niet op. Als ik morgen kijk, dan zie ik weer iets nieuws. Elk antwoord dat je genereert met zo'n onderzoek roept ook altijd weer nieuwe vragen op. Het onderzoek is nu zo goed als afgerond en we hebben nu over die 9 schilderijen ontzettend veel informatie verzameld over de manier waarop hij zijn verf gebruikte, welke verf hij gebruikte, de trucjes die hij gebruikte. En we hebben heel precies de conditie van deze 9 schilderijen in kaart gebracht. Dus we weten wat ons te doen staat nog aan restauratiebehandelingen. We hopen dat dat een hele goede basis is voor andere restauratoren om daar verder mee te gaan. Het is fantastisch dat we dit nu nog hebben in zo'n goede staat. Ja, dat is iets waar we heel zuinig op moeten zijn, denk ik. Waar we goed voor moeten zorgen.